This is the end, beautiful friend. This is the end. Hoe lang in de winkel nog hier? 3 maanden. 31 december is het gebeurd. Waarom? Dan hebben we 130 immers in beiden. En dan mag je ophouden. Dan mag je ophouden. Je maakt dat toch heel nog niet? Nee, maar je mag je. Oh, ja. Ja, je mooi dat van jezelf? Nou, ik heb er wat problemen mee, maar ja, nou wel. De koegel is er sterker en dan is ja, de meesten die accepteren dat het jou is gelijk dat we dit doen. Maar ja, het is alleen jammer dat de winkel ophoudt. Want waarom zeg je hem iets op? Nou, omdat je een bedrijf stap zet te maken. Het is een familiebedrijf in wezen. De winkel op zich hebben wij 33 een heel jaar. En het bedrijf op zich bestaat 23 hier. En dat is dan wel een punt om dat stap te zetten. This is the end, beautiful friend. Al die jaren als partner in een winkel, je dat altijd wel goed? Ja, maar we hebben niks aan kwam te vertellen. Als je jongs thuis komt, dan zei die vrouw, wat heb je beleefd? Nou, dat vertel je. Nou ja, wij hebben niks beleefd. Ja, we hebben het beleefd, maar dat weten we beiden wel. Dus we kwam er nooit wat voor te vertellen. En het is stil bij hem thuis? Nou, soms wel, ja. Maar ja, dat jij wel meer, dat de man aan het werken is, maar nee, maakt dit altijd goed, ja. Ik ben de hele tijd bij elkaar een week. Ja. 24 woorden. En dat is wel leuk dat ze net een accordeonclub hier of zo. En wat hij dan in? Dat is een sport. Ja, met de juf. Dat is juf. Maar nou haast van 6 dagen in de week iepen, maar dicht. Dat is een heel soort extra tijd. Ja. Je kunt misschien heel fanatiek kano en bootje varen en wandel je. Ja. Maar 6 dagen, dat is een soort. Ja. Nou, het is een hele hoop te doen nog. Ik bedoel, we hebben nog een tuin en we hebben nog een hele hoop dingen wat gebeuren, maar wat nooit dien is. Of even met voor onze slag. Van, oh, nou, het komt dan nog wel eens een keer. Nou, we hebben toen nog een hele hoop te doen. En een liedband, meer met een liedband doen. Je moet nog ook een eetje. Nou, dat is wel de bedoeling. Ja. Ja. Ja, dat is wel de opzet. Goeie. Goeiedag. Wat ben je aan van? Wij zijn van Hemberdik, wij zijn aan het schoffelen. Aha. Schoffelen, kantjes snijden en dan de randen weer een beetje netjes maken, zeg maar. En dat moet ook een beetje gebeuren, hè? Najaarsbeurten, zeg maar. Oké. En wat? Niet echt, dat is allemaal zeker nat, dus ja. Ja. Maar het werk gaat wel door, zodra het droog is moeten wij gewoon weer aan het werk, zeg maar. Maar draai nou wel weer een beetje. Ja, maar het lijkt net zo hard dat je steeds kan dat we in de keten zitten. Je bent op troszetters. Ja, het zal wel moeten, hè? Ja? Tijd kost geld, zegt de baas altijd. Dus ja, Tijd kost geld. tijd kost geld. Kijk, bij dit weer, ja, ik heb wel in de keten zitten, maar het is niet meer zwaar om te zeggen van we gaan in de keten zitten, zeg maar. Dat je dan in de keten zitten, we hebben het doen. Waar hebben we het over? Ja, over liefde, dat soort dingen, zeg maar. Ja, Liefde? Over de liefde. En je vrouwelijke collega bij zit, daar wil je toch ook wel eens wat meer van weten. Ja, zulke dingen. Als je een vriend hebt. Ja, bijvoorbeeld. Maar ja, ze is dus net getrouwd, dus die zit nog in de roze wolkjes. Dus, en ik ben al bijna 12 jaar getrouwd, dus Oké. ze kan heel wat leren nog, zeg maar. Ja? Ja. En wat is dan een goede raad? Dat is de goede raad. Lief voor elkaar zijn. Lief voor elkaar zijn en zorgen dat het mannetje het thuis te eten krijgt. Dat alles puntjes op die is, dan hou je de liefde altijd. Dus lief zijn voor elkaar en het eten op tijd op tafel. Zo bedoel ik het, ja.